Luisteraars, dit is de 50ste negenheid de klok waarnaar u luistert. En om dit luisteren luister bij te zetten, hebben we gemeend u dit keer iets bijzonder luisterrijks te moeten voorzetten. We brengen u daarom de onsterfelijke balkonscène uit Romeo en Julia van Shakespeare. O Romeo, o Romeo, waarom zijt gij Romeo? Is deze naam zo goed niet als een ander? Want Romeo en Julia, zij horen bij elkander gelijk bij erwtensoep een varkenskluifje past. O Romeo, o Romeo, dit zoete woord dat welk mij verrast, doet in mijn bevend lijf het hart van vreugde springen. Terwijl rond mijn balkon de leeuwerken zingen, wat voert u op mijn weg en onder mijn ramen? O liefste mijn, slechts dit. De klank van uw naam, die zingt in mijn gebeent bij dagen en bij nachten, dwong mij naar uw balkon. Ik kon niet langer wachten om u te zeggen hoe en zeer ik u bemin. Helaas, denk aan papa. Deze liefde heeft geen zin. Ons beide lui papa's zijn op elkaar gebeten. Ons liefde is verboomd door het veto van hun veten. O, help! O, sta mij bij. Ik zie daar iemand naken. Schrik niet, mijn zoete lief. Die man zal u niets maken. Het is mijn eigen knecht. Ei, Gijs, wat voert u hier? Dat gij mijn tête-à-tête zo takteloos komt storen. Moet je horen. De complimenten van Jan de Cler en of je nog eens opnieuw wilt beginnen. Wat? Helemaal overnieuw? Ja. Oh, nou, dat mat op mat. Ben jij zo ver, Julia? Ja, vooruit, daar gaat hij dan. O Romeo, o Romeo, waarom zijt gij Romeo? Dat is ook een vraag. Waarom heet zij Julia? Waarom heet zij Julia? Is deze naam zo goed niet als een ander? Want Romeo en Julia, zij horen bij elkander gelijk. Wat was het ook weer? Gelijk Spinoza hoort bij Co en Bill bij Buffalo. Nee, stil. Gelijk bij erwtensoep een varkenskluifje past. Eet smakelijk. Ik dank u. Pardon, ik dank u. O Romeo, o Romeo. O, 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 o. Ja, nou moet dat uit zijn met die grappen. Wij spelen deze scène en u hebt er zich buiten te houden. Begrijpt u dat? Vooruit, Julia. Ja, wie bent u eigenlijk? Kent u mij niet meer? Nee. Ik ben Esje, uit Huize Capriole, uit Negenheid de Klok van het vorig jaar. En dan is dat zeker uw dochtertje Pukkie. Ja, ik ben Pukkie. U bent zeker Julia. Dat zie ik aan het balkon. Nou kom, we gaan verder. Waar gaat u dan naartoe? Nee, ik bedoel verder met de scène. Oh. Gelijk bij erwtensoep een varkenskluifje pas. O Romeo, o Romeo. Dit zoete woord, het welk mij verrast, doet in mijn bevend lijf het hart van vreugde springen. Eens minder mocht gaan denken. En nou is het uit. Ik vertik het. Ik doe het niet langer. Ga mee, Julia. Spelen jullie die scène zelf maar, hoor. Ja, zo is het niet uithouden. Salut. Salut, Lia. Kom op, hops. O Romeo, o Romeo. Waarom zijt gij Romeo? Nou, jij. Ja. Is die... Pardon. Is deze naam zo goed niet als een ander? Want Romeo en Julia, zij horen bij elkander. Gelijk bij zaterdag de klok het negen past. O Romeo, o Romeo, in mijn ribbenkast doet mij dit woord het hart van vreugde zingen. Terwijl van mijn balkon de spreeuwerken springen. Wat voert u op mijn plat, wat staat ge daar te staan? O, ik kwam juist voorbij, ik dacht ik loop eens aan. Uw naam trilt op mijn lip bij dachten en bij dagen. En daarom sta ik hier om jou, Jan, om jou je hand te vragen. Je bukt ook weer te ver. Pas op, pas op. Och, heden. En dit... Ik zei, dit was dus het einde van Romeo. O. Julia. De scène. En het balkon. En Shakespeare heeft ook ernstig geleden.